Goedemorgen, het is vandaag donderdag. En vandaag is de dag dat Alfredo en ik samen naar Hilversum gaan om mijn nieuwe Ask Laura op te nemen. En we gaan nog wat andere video's opnemen voor mijn YouTube kanaal. En daarna gaan we weer terug naar Amsterdam, want daar heb ik een fotoshoot voor een webshop. En het wordt dus weer rennen, vliegen, make-uppen, haar in, haar uit, haar krul, haar stijl. Ik weet het allemaal wel. Het wordt in ieder geval weer een hysterische Laura Fretje dag. Super blij dat Fretje vandaag met me mee kan. Daardoor heb ik gewoon een fysicist bij de hand. Want als ik het allemaal zelf had moeten doen, dan zag ik er lang niet zo goed uit. We zijn eigenlijk net wakker geworden een half uur geleden. En we moeten over 10 minuten alweer de deur uit. Maar mijn haar moet nog ingeklikt worden. Dus welcome to my life. Dat doe ik altijd. Door snoezen. Hier is een clip. Door snoezen tot het laatste moment dat je gewoon weer veel te laat bent. Hè Fretje? Nee hoor, dat doen we nooit. Een hele goede morgen, Rise and Shine. Ik heb er zin in en we gaan er een hele leuke vlog maken voor jullie vandaag. Joehoe. Nou, ik wil je even mijn outfit laten zien van vandaag. Ik heb een korte top aan, die is van bij Fabrio. Ik heb een wit colbertje aan van Taylor en Elbas. Ik heb de broek aan van de Primark, die hebben jullie gezien in mijn shoplog. Schoentjes van de River Island en mijn Chanel bag. And this is my look for today. Op de A10 richting Hilversum. Goedemorgen. Goedemorgen Fred. Goedemorgen Scott. Hoe is het ermee? Ja, goed. Heb je er zin aan? We zijn voorbereid. We zijn weer voorbereid. We hebben alles in die waggie. Alles in die waggie. En op naar Hollywood. En op naar Hollywood. Oh ja, alles naast zeggen. Sorry. Het is zo leuk wanneer we weer in die auto springen en we gaan weer. We zaten zo net ook alweer gewoon echt alsof we in de club stonden. Hè? Ja, goed nummer op. Kunk. En gassen. Klopt. Ja, maar het komt ook wel een beetje omdat de zon gewoon schijnt, Lau. Jongens, de zon schijnt. En ik heb vanochtend iets fantastisch gelezen. Ja. Er komt een hittegolf aan in Nederland. En dat betekent? En dat betekent vijf dagen lang achter boven elkaar. Boven de 25 graden! Oh mijn god, ja. Fred, ik heb dat zo nodig in maar mijn leven. Maar ik heb het ook eigenlijk nu al heet. Nou, ik heb het eigenlijk, het idee alleen al maakt me gewoon heel intens gelukkig. Bloody hell. Maar nee, we hebben er zin in vandaag. Productive day. Ik hoop dat jullie ook allemaal een leuke productive dagje hebben vandaag. Ja, en het is donderdag, bijna weekend. Nog één dagje voor de meesten. Ja. En dan is het weer weekend. Maar deze vlog zie jullie maandag. Dus wij wensen jullie alvast een hele goede week toe, jongens. Dat bedoel ik. Fred, dat heb je mooi gezegd. Amen. Amen. Aangekomen in de studio. There is it. The green screen. Nog even finishing touch. Is het weer nodig? Ben ik weer aan het glimmen? Het is een klein beetje shape. Zoals jullie zien sta ik nu in de studio. We hebben net een mooie lamp opgezet. En alle lampen staan aan voor het de look van mijn gezicht. We gaan de Ask Laura item opnemen. En we hebben 10 hele leuke vragen uitgekozen. En binnenkort is deze natuurlijk online. Hi! Sorry! Kan gebeuren! Ik heb ontzettend veel leuke vragen binnengekregen. Maar ik heb er 10 uitgekozen. Die ga ik samen met jullie beantwoorden. Goed, de vraag. Ja, ik heb wel echt typische Italiaanse eigenschappen. Ik heb er een handje van. Het geluid goed? Top. Nou, het Ask Laura item staat erop. En nou is het snel doorgaan naar de fotoshoot in Amsterdam. I feel so hungry, it's just the way you turn me on. You make me sick, it's like a virus taking over the storm. I put my hands in the air, keep on asking for more. Aangekomen bij locatie nummer 2. Kijk. Daar is de studio, daar ga ik zo meteen staan en daar gaan we foto's schieten. Ik heb ook zo een interview voor Minto.nl en ik laat jullie zo ook wel zien wat ik aan krijg. Twee musicalproducties gedaan van Joop van den Ende. En 8 shows per week gedraaid, een tour door heel Nederland. Het was dus heel veel in theater. Toen na mijn laatste productie besloot ik te gaan freelancen. Dus toen wilde ik eigenlijk gewoon gaan dansen, gaan zingen, gaan acteren met een andere losse klussen. Want in het theater ben je vrij beperkt, want je draait 8 shows per week in, altijd hetzelfde. Ja. Dus toen dacht ik, toen ben ik naar de freelance kant op gegaan en dat ging echt best wel goed. En toen dacht ik, ik moet iets verzinnen om mijn gezicht op elkaar te spelen. Want er was sterrendansen op het ijs. En toen kwamen al die andere programma's en dan ineens ben je toch wel bekendheid. En dan gaat dat gewoon vanzelf. Dus zo is het bij mij begonnen. Maar puur uit een strategische zet, een beetje een grap, ook wel heel nieuwsgierig hoe ver ga ik komen. En dan toch in contact komen met de juiste mensen hiervoor. En ik ben het heel erg dankbaar voor. Natuurlijk een zijweg, ik ben ingeslagen, maar wel echt heel leuk. Ik ga vinden. Hair and makeup before the shoot.
Fred die... Oei. Ja, doe je dat altijd zo hard? Wij doen... Blond? De blonde. Wij gaan mijn lange festivalbanen erin klikken. Voor de fotoshoot vind ik dat toch leuk, dat lange haar. En ik vind het gewoon leuk om af te wisselen. Nou, mijn make-up zit erop. En dat daar is mijn kleding. Ik heb een heel leuk jumpsuitje. Ik heb een heel leuk jurkje ook. En een zwarte kokerrok met dit t-shirtje. En deze prachtige witte jas. Maar dat zie je straks wel op de foto. Nou, Fred heeft me weer helemaal geopereerd, zeg ik. Ik zie er weer een soort van goed uit, want ik zag er echt helemaal niet meer uit. Ik was echt helemaal, make-up zat echt in mijn groeven. Lippenstift zat in mijn lippen, weet je wel, helemaal in je droge randjes. Nu ben ik weer helemaal freshen up en I'm ready for the shoot. Geniaal. Super mooi. Ja. Oh, nou top. Oh ja, van de achterkant heel mooi, want het heeft wel echt een hele mooie rug. Klopt. Oh, zeker. Fotosessie echt leuk. It's a wrap. It's a wrap. We did it. We zijn klaar. We zijn er eigenlijk net over uit dat de voorbereidingen van de fotoshoot zijn altijd... Duren altijd veel langer. Klopt. Dan is het shoot zelf. Want het was klik, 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 klik en ik ben klaar. Dus... Draai, draai, draai en pauze, pauze, pauze. En... En we zijn klaar voor vandaag. Dus we gaan het park in. We gaan het park. Hey, we made it to the park. We zijn er gewoon. We liggen er. Oh. Even die laatste 2 uurtjes zon pakken. De shoot is ontzettend goed gegaan. De videoopname vanochtend in Hilversum ging ook ontzettend goed. We hebben echt alleen maar full energy. En die zon maakt het er ook echt beter op. Maar dit is gewoon vakantie in eigen land hoor. Nu. Heerlijk. We lunchen eigenlijk gewoon late lunch crackertjes. Met hummus. Ik ben ingesmeerd. Helemaal. In de kokosnootolie. Kersen. We hebben kersen. En het is eventjes quality time met ons en de zon. Oh. En we zijn weer thuis. We hebben even lekker een uurtje in de zon gelegen. En dan gaan we even vistik, spinazie en aardappeltjes koken. Old school iglo time. Mijn moeder maakte dat vroeger wel eens. En dat is een beetje een jeugdsentiment voor mij. En ook voor Fred, die vindt het heerlijk. Ah, de dag zit er alweer bijna op. Ik ga zo even lekker eten. En dan... plof ik op de bank neer, jongens. En dan hou ik het voor gezien. Hey, what's cooking good looking? Niet heel veel boeiend. Gewoon vissticks, aardappeltjes, spinazie à la crème. En Fred. Zo. Zo. Goedenavond. Goedenavond. Nou, we zijn eigenlijk na het eten op de bank geploft. We zijn een hele documentaire aan het kijken van Michael Jackson. Want het is vandaag precies... 15? 15. Ik weet niet. Het was 2009. Hoe lang geleden? 2009. Ja, maar... 2015 rekenen. Zo... Nou, zie je? Wiskunde. Nee, maar in ieder geval gewoon lang geleden dat Michael inderdaad is overleden. Ja. Maar goed, dan zaten we dus te kijken. 6 jaar geleden. Nou, echt een fantastische dag wel. 6 jaar, want 9 plus 6 is 15. 6 jaar. 6 jaar geleden. Dus we zijn, maar ja, Michael Jackson is een documentaire aan het kijken. En eigenlijk zijn we hier wel alle twee een beetje verdrietig over. Want als je dus eigenlijk kijkt wat hij allemaal heeft meegemaakt. Het is zo eenzaam. Ja. Het is wel eenzaam. Terwijl het natuurlijk een wereldster was. En zo nog steeds heeft niemand hem gebied. Nee. Nog steeds niet. Ze zeggen dat Justin Bieber de volgende Michael Jackson wordt. Ja. Who knows? Maar Michael Jackson staat bij mij nog wel op nummer 1 hoor. Wat een held. Wat een held. Wat een held. Dus. Lurky lurky time. Met een kopje tit. En zo meteen slapen jongens. Ik ben kapot. Yes. Ik heb een hele leuke, maar vooral lange dag gehad. Productief. Productief. We hebben goed gewerkt. Dankjewel Fred voor het opmaken. We got it. En bedankt ook jullie weer voor het kijken. Ik hoop dat jullie de vlog van vandaag leuk vonden. En vergeet je niet te abonneren. Thumbs up if you like it.
En ik zie jullie heel graag terug in de volgende keer. Vlog. Yes. Good night. Good night. Bye bye. Doei doei. Wat leuk dat je hebt gekeken naar mijn video. Vond je het een leuke video? Vergeet dan niet je duimpjes omhoog te doen. En wil je op de hoogte blijven van al mijn video's? Vergeet je dan niet te abonneren.